Dit Songfestival van jou, het Song Junior, liet heel mooi zien hoe je muziek verbinden kan aan de Friese taalontwikkeling. Want in het eerste plak is zongen leuk, muziek is leuk en dat de Raadje band erom motiveert. En die motivatie die is nodig om te leren. Dan krijg je een bepaalde iepenheid waar mij bij leren willen. Dus ik het Fries leren willen. Nou, wij binnen hier in de Lawaai in Drachten en we willen hem graag meenemen nu avontuur hoe leefde. We hebben heel wat leefde in de klasse en we willen dat ik heel graag onder een oor de leefde Trojan. Dus vandaar dat we hier binnen, maar juist noemen leefde. Nou, we gaan heel veel oefenen met de klasse, met de zangers. We hebben 4 zangers en 8 dansers en ik nog een groep die mij op de achtergrond zingt en danst. En de laatste week gaan we heel veel oefenen en ook tips en tops doen. En zo hebben we het beste eruit proberen te halen. Ja, de kwestie afvraag je hem wat leren ben nou als ze in het Fries zongen. In het eerste plak is dat ben terug te zongen in het Fries de communicatieve waarde van de taal verhegert. Het Fries is een minderheidstaal, maar terug erin te zongen en de activiteiten doen te koppelen, leren ben hun uit te drukken en te communiceren in het Fries. Daarnaast raakt ze vertrouwd met Friese klanken, de structuur van de taal en zongen erbij pikken ze ook nog Friese woorden op en wrijft ze hun woordschat uit. Nou ja, toen we het festival schreeuwen, komt het natuurlijk op Friese woorden waarvan Ben eigenlijk net weten wat het betekent. En die hebben we gewoon woord van besprutsen en wanneer broekst deze woorden. En zo wordt de woordenschat natuurlijk een heel groot stuk uitbreid. En werkers binnen een thema aan heel veel woorden. En leer er echt heel veel van. Ik hoor graag van zong en het is me voor een eer om hier te zongen. We gaan oefenen en daarvoor gaan we de dansers gaan oefenen, de solisten gaan oefenen en daarvoor ben we heel prat aan het oefenen geweest. Ik vind het best vet om mee te doen met zong, want je maakt het niet elke dag mee. Ik hou gewoon van zingen en ik vind Fries een hele mooie taal, dus dat is wel leuk samen gecombineerd. Ik denk dat ik het zelf het meest heb geleerd om een beetje Fries, want ik kan niet heel goed Fries. Dit festival Song Junior is 1 keer in de 2 jaar, maar bij wijze van spreken kunnen leerkrachten morgen al aan de slag. En dat kan met verschillende methoden of middels. Het CEDIN heeft begeleid een muziekles van Reinoud Ritsema online zet. 1, 2, 3 Sing, een bekende methode. Die hebben in gearwerking met het SOBO 20 beukerliedjes oerzetten in het Fries, alle hier op thema. En dan is er nog een heel mooi initiatief van onderwijsbureau Semco. En daarin binnen de leerkrachten die zongen versken zien, film je dat zelfs, laad het op de website. En daarmee kunnen orenleerkrachten weer de liedjes haarzelfs onleren. Nou, wij zongen wel heel veel op school. We doen dat net specifiek in het Fries, maar daar zongen we nog veel meer mee dwang in. En daarom dat we echt begonnen binnen met zong, dat we dit ongrepen hebben en vanuit daar echt Fries en muziek combineren met dwang. Nou, ik merk dat de band er heel enthousiast van worden en vooral het thema leefde ik natuurlijk. Dat brengt natuurlijk wat teweeg in de klasse en dat de Friese taal er in ons bad komt is gewoon heel mooi meegenomen. En Fries is een hartstikke mooie taal en daar zijn we trots op zijn. En het is dan prachtig dat we daar de komende 10 jaar toe werken gaan.